En dan, ja, op het moment dat ik het station binnenga, loop ik er rechtop. Rechtop. Zeg, potverdorie, het is hem. Mijn collega probeerde dan de aandacht te trekken van die mensen van het OCRB die daar in een auto zaten. Maar dat had geen radioverbinding, niks. Dus het was gewoon wuiven. Die hebben dan uiteindelijk toch gezien dat er iets niet klopte en die zijn uitgestapt. En dan is Bashar niet beginnen weglopen. Die had ook gezien dat er iets niet klopte. En dan draaide hij zich in één krom. Precies dat hij een wapen vast had eigenlijk. En dan met die politiemensen op de grond geworpen en een wapen getrokken. Maar ja, ze konden niet schieten. Dat was te veel volk. Maar van wat hij is dan recht in mijn armen gelopen. Echt, het kon niet schoner. We zijn venu de partout. Cinq par là, trois par là, deux par là, avec des armes. Avec les armes dans la main, on dit en français, bouge pas, c'est un tir. Et je me suis arrêté parce qu'il y avait beaucoup. On a parlé avec le policier qui vous a arrêté et qui dit on était à deux à l'arrêter. Allez, hein, quoi, il fallait le déquenec. Il avait deux avec 200 Français. Et demande à eux est-ce que, combien de Français il avait, pas combien de Belges. Deux flics, quoi, tu crois qu'il aurait réussi à m'arrêter à moi? Jamais. Moi, je vous dis ça. Deux flics, il ne m'arrête pas. Jamais. Il avait beaucoup de flics. Hij was bang, maar hij heeft dus zijn broek gedaan. Dat wil ik eerlijk zeggen ook, ja. Dus, maar dat leidt denk ik dat in die omstandigheden wel begrijpelijk was.